Welkom luisteraar bij de podcast De Nieuwjaarsmoord. Wij zijn Bureau Dupin, een collectief van gedreven onderzoekers dat zich samen met de politie inzet om een cold case op te lossen. Vandaag de tweede aflevering. Een mens in nood. Goedemiddag, mag ik u wat vragen? Ja. We zijn op zoek naar het graf van Marja Nijholt. Dus hier het hoofdpad aflopen naar achteren en dan is het aan de linkerkant. Dank u wel. Hier, dit is het. Staat erop. In Gods armen is Femke Marja Margaretha Nijholt. 10 mei 1964 en overleden op 1 januari 2013. Marja Nijholt werd op 1 januari 2013 doodgevonden in Os. Ze had daar de hele nacht rondgezworven op zoek naar hulp. Hoe kwam het zover dat deze bange, verwarde vrouw daar de dood vond? Wie was zij? Wat voor leven ging vooraf aan deze nacht? Bureau Dupin spreekt met Marja's nabestaanden en uit hun verhalen tekent zich een kleurrijk, maar ook een droevig beeld af. De gezinssituatie waarin Marja opgroeit is onrustig. Haar ouders kregen 3 kinderen, Ralf, Marja en Ellen. Toen Marja nog klein was, gingen haar ouders uit elkaar en kreeg een andere vrouw de rol van moeder in het gezin. Een paar jaar later werd er nog een 4e kind geboren, Maaike. Ja, Goedemiddag, spreek ik met mevrouw. ja, dat klopt. Ik heb uw telefoonnummer gekregen van de politie Oost-Brabant. Ja, en nou, daar zat ik toevallig vandaag aan te denken. Peter praat met Christel, de biologische moeder van Marja. En zou u Marja kunnen beschrijven voor mij? Als misschien eerst als kind. Ja, dat was een heel rustig, heel aanhankelijk kind. Heel lief, heel lief. Ze had heel veel liefde nodig, vond ik. Ja, het was een heel aanhankelijk kind. Ja, toch wel. Als Marja een jaar of 4 is, gaan haar ouders uit elkaar. Die scheiding heeft grote gevolgen voor het gezin. En we zijn uit elkaar gegaan omdat ik meer, omdat mijn huwelijk niet meer ging. En wat er allemaal in mijn jeugd gebeurd is. Dat ik eigenlijk me veilig voelde bij vrouwen, laten we het zo stellen. Ik dacht dat het de makkelijkste manier was om te zeggen dat ik lesbisch was. Maar ja, dat was voor mij natuurlijk helemaal niet de makkelijkste manier. Want daardoor kreeg ik mijn kinderen niet. Het was een hele andere tijd. Toen zei men dat ik mijn kinderen ook zo zou opvoeden. Ja. Nou, dat slaat natuurlijk nergens op, hè. Onbeschrijfelijk. Dus ik zit nou, tranen lopen. Nou, ik zie het helemaal voor me. Ja. In die tijd is scheiden niet gewoon. Om het huwelijk met haar man te kunnen ontbinden, vertelt Marja's biologische moeder dat ze lesbisch is. Maar hiermee verliest ze ook het contact met haar kinderen. Marja's zus Ellen legt uit hoe dat gebeurde. Toen op een of andere manier heeft mijn vader er dus voor gezorgd dat ze haar kinderen niet meer te zien kreeg. Dus dat is natuurlijk al heel heftig op zich. Dat je denkt van, nou, wat is het voor een kerel geweest dat je ex 3 kinderen ontziet. Dat is het ergste wat je iemand kan aandoen, denk ik. Eigenlijk had mijn vader al heel snel een tweede vrouw gevonden, mijn huidige moeder. Ja, dat boterde ook eigenlijk niet zo, want mijn vader Marja hing heel erg aan mijn vader en die zag mijn moeder natuurlijk als indringer. Dat is heel logisch op die leeftijd, want ze had natuurlijk ook al een hele moeilijke periode achter de rug, want scheiding met haar moeder. Daarbij was Marja, denk ik, heel onzeker. En die wou heel graag bevestiging en liefde en geaccepteerd worden. En
ja, dat wilden ze het liefst van mijn moeder en van mijn vader. Maar was het mijn vader ook niet het meest liefdevolle type. Die liet alles aan mijn moeder over. En die kwam er eigenlijk na een half jaar huwelijk achter dat ze met een psychiatrische man was getrouwd. Die gewoon enorm met zichzelf in de knoop zat. Ja, mijn moeder zat in de overlevingsstand. Ik bedoel, als je 3 kinderen in je schoot geworpen krijgt, waarvan de 2 natuurlijk al een behoorlijke achterstand hebben omdat ze hun moeder hebben verloren, en een psychiatrische man, dat is hartstikke complex. Ja. En dan moet je dat zonder begeleiding of zonder hulp of wat dan ook, dat kan toch niet? Krijg je toch niet voor elkaar? Dat is gewoon een afschuwelijke situatie. En zo kwam stiefmoeder Gemma in het gezin. Het moet voor haar inderdaad geen makkelijke opgave zijn geweest. Joyce en Peter gaan bij haar op bezoek. Kom erin. Goedemorgen. Jullie lijken Hallo. vlug. Ja, je mag geen hand geven, jongens. Door een hand weet je wat voor mensen je in de hand hebt. Ja. En nou mis ik dit. Hoe gaan we dat dan oplossen? Dat weet ik niet, maar nou zeg ik van ja, zal wel goed zijn. Als jullie hoog van zijn, loop dan even het huis door. Dan hebben jullie een idee van waar ze woonden en waar ze leefden. Want dit is ook het huis waar... Waar ze tot de 18e jaar gewoond heeft. En er is praktisch niks veranderd. Speelde verschrikkelijk goed piano. Ja? Ah, het was een talentvol mens. Ja. Nou, dan neem ik jullie even mee naar boven. Het is daar niet, nou ja, dat zegt iedere vrouw, het is dan niet opgeruimd. De kamer rechtdoor is van haar. Dat was van haar, ja. Gemma vertelt over de eerste keer dat ze de kleine Marja zag. En al heel snel ben ik met hem mee naar huis gegaan. En dan ontmoet je daar 3 kinderen. Het eerste gezicht van Marja was tussen een raam, een heel klein kopje. Angstig hoofdje, smal, en het was een heel klein kind. Licht van gewicht. Eigenlijk een zielenpotje. Die alles voor je deed, die het gezellig wilde maken. Maar het moest wel zoals zij wilde. En mijn man, die ging de eerste tijd goed. Toen raakte hij eigenlijk het jaar erop, dat was in december begon het al, werd de zaak minder en dergelijke. Toen raakte hij dus zijn baan kwijt. Dus toen werd hij depressief. Maar, ja. Nee, het was niet makkelijk. In deze situatie groeit Marja op en dat heeft veel invloed op haar. Marja's zus Ellen zag haar worstelen. Maria hunkerde naar liefde en aandacht. En dat ging gewoon compleet mis. Nou, dat denk ik dat van kwaad tot erger is geworden. Ze was altijd een buitenbeentje. Ze deed heel erg haar best om eigenlijk in het gevlei te komen. En om heel erg haar best te doen. Met studeren, om altijd zichzelf van de beste kant te laten zien. Om cadeautjes te geven. Op allerlei manieren heeft zij krampachtig geprobeerd om aandacht en liefde te krijgen. En dat is gewoon niet gebeurd. Daar is het gewoon misgegaan. En, Ik vond Marja echt ook gewoon heel erg lief. heel Wat erg we ook lief. verder mogen vertellen, Marja was echt ontzettend lief. Dat laatste zegt Maaike, de halfzus van Marja, want er is inderdaad nog meer te vertellen. In de lieve, attente en talentvolle Marja ontwikkelt zich ook een andere kant, die voor de buitenwereld moeilijk te begrijpen en te volgen is. Ze voelt en ziet dingen die anderen niet zo ervaren en waar ze bang, boos en eenzaam van wordt. Een mens in nood. Marja's zus Ellen praat daarover met Joyce. Op een gegeven moment kon je gewoon ook merken aan Maria dat ze zo beschadigd was, dat ze ook niet wist wat de normale manier van omgaan met elkaar was. Dat hebben wij gewoon allemaal ook niet meegekregen, maar Maria begreep dat echt niet, hoe ze met mensen moest omgaan en wat normaal was. En ze kon ook ineens kon de knop omgaan en dan kon ze echt heel explosief, agressief zijn. Ja. Dat het gewoon heel onvoorspelbaar was. Ja. En weet je, ik snap het wel. Als je altijd zo onderdrukt wordt. Heel logisch. Maar het was wel angstig. Dus eigenlijk belde ze gewoon 100 keer per dag. En toen wij de telefoon hebben laten blokkeren, dan kwam ze bij ons oude huis. Want ze wist waar we woonden. En dan kwam ze gewoon elke dag.
En als we er niet binnen laten, dan bleef ze gewoon buiten de hele dag op het raam kloppen. En maar je wordt ook zo uit elkaar getrokken, want op de ene kant heb je intens medelijden met haar, maar het is gewoon niet leefbaar meer. Ook stiefmoeder Gemma ziet Marja veranderen. Dat je zo wisselend bent, dat je geniaal bent, dat je manisch-depressief bent, maar dat je liever manisch bent dan depressief. En dat kan ik me voorstellen, want als je manisch bent, kan ze alles. De mooiste dingen maken. Zo dikwijls dat ze zei van dat ze opwelden of weet ik wat. Dat ze doodging. En dat ze zo ziek, ik ga dood. En dan die laatste jaren die achtervolgingswaanzin. Want toen kreeg ze dus eerst was ze manisch en toen depressief, of depressief en toen manisch. En toen werd ze dus nog dat ze schizofreen werd. En zo had ze meer angstdingen. Angst. En dat kwam de laatste jaren er nog weer bij. De grote angst. Jongens, het is een triest leven. Ja. Wil jij nog thee? Lekker. Ja, dat zou ik wel eens doen. Volgens Marja's biologische moeder Christel komen die aandoeningen meer voor in de familie. Dat zit wel in de familie. Aan haar vaderskant of aan uw kant? Aan de vaderskant. Ja. De broer van mijn man en mijn man zelf en een zuster van hem en zijn moeder. Die heeft zich in de waterput verdronken, dus ja. Maar ja, dat had mijn man ook, mijn ex. Die zat dan met zijn hoofd tegen de verwarming aan te kloppen. Dat heeft Gemma natuurlijk ook meegemaakt. Hij heeft ook wel eens met een mes voor me gestaan. Hij heeft me ook van de trap afgeschopt. Ik ben rugpatiënt geweest en ben ik nog uit. Ja, daar hebben zich echt drama's afgespeeld. Die heeft geen leuke jeugd gehad. Was dat 3 of 4 jaar voor haar dood. Toen heeft ze me toen is ze hier thuis, was ze hier thuis. En toen was ze zo nijdig op me dat ze me geslagen en gestompt heeft. Ja, en dat pikte ik niet. En toen het laatste jaar in december, we hebben Maaike en Marja nog hier geweest. En daar hebben we het er nog over gehad om het weer aan te knopen. Ik zeg, jongens, luister eens, ik kan het niet meer. Het is vreselijk, maar dan gaan jullie je gang, maar ik kan het niet. Ik wil dit niet meer. Ik hoor haar komen, oh, wat een verdriet. Zij die daar komt, nee, zij is het niet. Zij die daar komt, nee, zij is het niet. Marja wordt meerdere keren opgenomen in een psychiatrisch ziekenhuis. Kay van Bureau de Pin praat over bipolariteit en schizofrenie met Michiel Hengeveld, psychiater en voormalig hoogleraar psychiatrie aan het Erasmus Medisch Centrum in Rotterdam. Laat ik beginnen met de bipolaire stoornis, want die wordt gekenmerkt door dat mensen heel wisselend zijn van stemming, maar vooral ook van energie. Dat ze dus episodes of periodes hebben dat ze heel opgewekt zijn of heel vol met energie, vaak ook wel een beetje geprikkeld en allerlei dingen in hun hoofd halen. Soms zijn ze ook erg ontremd, dat ze rare dingen doen die je normaal niet zou doen. En dat is dus de manische kant van de bipolaire stoornis. En dan heb je de depressieve kant. En dat is een ernstige depressie waarbij mensen dus helemaal geen energie meer hebben, nergens meer zin in hebben. Heel ongelukkig zijn, soms ook dood willen. Iedereen is eigenlijk wel over eens dat dat wel heel erg veel met aanleg heeft te maken. Waarbij ook heel duidelijk is dat het in families voorkomt. Oké, dus tot zover bipolair zijn. Ja. Dan hebben we nog schizofrenie. Ja. Wat is dat? Mensen met een bipolaire stoornis kunnen ook wel zo ernstig ziek zijn dat ze ook allerlei ideeën hebben die niet meer kloppen met de werkelijkheid. Dat ze wanen hebben over de werkelijkheid, dus dat ze allerlei paranoïde, achterdochtige waanideeën kunnen hebben. Dat is 1. En 2, kunnen ze vaak ook hallucinaties hebben, dus dat ze dingen zien of horen die er niet zijn. En ze zijn vaak ook wel in de war. Nou was Marja Nijholt in haar laatste nacht erg verward. Zijn dat kenmerken die je kunt hebben als je
zowel bipolair als schizofreen bent? Ja, dat kan. Het hangt er een beetje vanaf. Je kunt natuurlijk bij een manie kun je heel ook achterdochtig zijn, heel paranoïde. Echt in de war in de zin van dat je ook onbegrijpelijke wartaal spreekt. Dat mensen je niet meer kunnen volgen in wat je zegt. Dat is niet echt, hoort dat bij een manie. Maar goed, dat is moeilijk om dat verschil natuurlijk, laat ik zeggen, zeker als je de persoon zelf niet hebt gezien of gesproken, om te weten wat het nou was bij haar. Ja. Heeft u iets over Marja Nijholt gelezen? Nou nee, ik heb een podcast geluisterd waarin haar vriend vertelde dat ze soms hele achterdochtige ideeën had over mensen die er zouden zijn of die haar zouden beïnvloeden, heel negatief. En waar hij van zegt, ja, ik zag niks en ik hoorde niks daarvan. Dus hij wist eigenlijk niet zo goed, is het nou werkelijk waar of niet, wat ze allemaal vertelt over dat haar wordt aangedaan. En dat klinkt dus wel als een soort paranoïde waanidee. En dat kan wel bij een bipolaire stoornis, maar het doet toch iets meer aan schizofrenie denken. Zo op het eerste gezicht. Marja heeft de laatste jaren van haar leven weinig contact met haar familie. Wie haar in die tijd wel zag, was haar partner Steve. Joyce en Peter gaan bij hem op bezoek. Goedemorgen. Steve? Steve, ja, geen hand. Hallo. Dit is Joyce. Hi. Kunnen we hier zitten? Ja, het is een beetje Spartaans, maar dan krijg je als man alleen, hè. Je hebt wat minder kijk op de moderne inrichting. Is het dan, mogen we het even uitzetten? Ja, dit knopje bovenaan. Ja. Peter en Joyce praten met Steve over zijn relatie met Marja. Marja heb ik leren kennen in Tilburg. En toen was ik 26, denk ik. En Marja was 20. Toen ik Marja leerde kennen, reed ik ook een motor. We hadden een motorclub in Tilburg. En veel ritjes gemaakt. Weekendjes weg naar Luxemburg. Dat is een beetje zo naar elkaar toegegroeid. En we zijn hier terechtgekomen omdat Marja op de AKI terecht kwam, een kunstacademie. In het begin was dat nogal moeilijk qua woonsituatie. Uiteindelijk heeft ze een woning toegewezen gekregen. Dat was hier om de hoek. Een pleintje heb je hier. Daar is ze op een gegeven moment komen te wonen. Met mij. Maar zij had dus ook met haar kunstacademie veel plek nodig. Atelier, woonruimte. En ik had natuurlijk mijn eigen interesses en hobby's. En dat werd haar wat te veel. Was het toch wel beter om allebei een eigen plek te hebben. Op loopafstand, op zichtafstand van haar. Dus living apart together was eigenlijk wel heel letterlijk. Steve maakt van dichtbij mee hoe Marja worstelt met haar psychiatrische aandoeningen en een aantal keren wordt opgenomen. Ik leerde haar kennen in een situatie dat er altijd thuis al onveilige, nou niet echt onveilig, maar onzekere situatie. Maar hij heeft veel therapie gehad. Ik denk dat het een keer of 6 dat ik het heb meegemaakt. Dat waren wel zware tijden, moet ik zeggen. Het is natuurlijk een beetje vreemd als je daar mee te maken krijgt, maar het is je vriendin. En ja, je neemt het leven zoals het is en met alle hindernissen die daarbij horen. Ja, nu val ik even dicht. Dat komt nu al even terug en ja. Ik heb een hele fijne tijd met haar gehad, maar soms ook heel erg zwaar. Steve kijkt terug op de laatste dagen van Marja's leven. Met oud en nieuw kwamen er vaak vrienden bij hem op bezoek, met wie hij een interesse deelt voor vuurwerk en pyrotechniek. Kun je je herinneren de laatste keer dat je haar zag? Even kijken, wanneer is ze weggegaan? Ik denk de 27e. Nee, dat weet ik niet helemaal zeker. Nee, iets eerder, iets dichter naar oud en nieuw. 29 denk ik. Wij hebben namelijk elk jaar oud en nieuw. Dan is er hier, komt er vaak een clubje van pyrotechnische vrienden. En
dan gaat het ook voornamelijk over dat onderwerp. En Maya vond het wel leuk, maar had niets met de drukte eromheen. Dus is het de laatste 3 keer voor 2013 naar haar ouders gegaan met oud en nieuw. En dat zou de 3e keer dus ook het geval zijn. Want zoals ze wel vaker deed, stond ze klaar met haar rolkoffers en zei ze, ja, ik ga naar mijn vader. Want die drukte hier, dat is me allemaal te veel. Ik zeg, ze vond het wel leuk, dit stukje van mijn pyrotechnische hobby, maar het volk eromheen, dat zei hij helemaal niks. En toen ging ze dus, ja, met de bus, of ze ging lopen, want ik hoef haar niet weg te brengen. Nee, dat red ik wel, doe het zelf, nou ja. En zo was ik dat ook gewend. En ja, blijkbaar is ze naar Os afgereisd. Misschien wel als tussenstop op de reis naar Udenhout, waar haar ouders woonden. Maar ze had een andere agenda. Dat is ook hetgeen wat haar waarschijnlijk noodlottig is geworden. Het is dus niet de eerste keer dat Marja de oudejaarsdrukte ontvlucht. Maar ze blijkt niet naar haar vader in Brabant te gaan, zoals Steve dacht. In plaats daarvan gaat ze naar een hotel in het Duitse Gronau. Stefka en Peter brengen een bezoek aan dat hotel. We zijn in Gronau. Het ligt in Duitsland, op fietsafstand van Enschede. Waarom ze hier precies was, dat weten we niet. Maar het verhaal gaat dat ze een telefoontje kreeg van iemand waarna ze op Oudjaarsdag 2012 uitcheckte en vertrok naar Os. En waarom ze dan naar Os vertrok, dat weet ook niemand. Nee, eigenlijk niet. Ik heb de eigenaar van het hotel gebeld en hij wilde eigenlijk geen gedoe. Hij zegt, het hotel is mijn levenswerk en ik wil niet dat ik dat hiermee gevaar breng. Ja? Oké, hier rechts is het. Wil hij dan toch wel praten? Jawel, we hebben afgesproken dat we zijn naam en de naam van het hotel niet noemen. Oké, nou, ik ben benieuwd. Kun je nog herinneren hoe Marja hier binnenkwam? Maakte ze al een verwarde indruk? Nee, toen niet, want ik toen vrij normaal. Ze was niet echt verward, want anders had ze geen sleutel gekregen. Kijk, want als ze al verward voor bij de receptie staat, dan kreeg ze geen sleutel. Daar begin ik helemaal niet aan. Maar liever leeg laten staan en rust dan bij twijfel niet doen. En toen, hoe kwam ze op jou over? Ja, het begin wel goed natuurlijk, anders, maar ja, later begon je een beetje door te krijgen dat het niet helemaal goed was. Heeft ze iets verteld wat ze hier kwam doen? Ja, ze was gevlucht, want iets met Jezus en God en ik weet het allemaal niet, de duivel en zulke soort dingen. En heb je een idee wat ze in Gronau kwam doen? Geen flauw idee. Wat kun je hier doen? Ja, wat kun je doen? Weinig. Gronau is leuk. Ik zou niet weten wat je moet doen zo. En voor mij was het meer vluchtgedrag. Was daar. Ja, ze wou weg uit Nederland, want met de duivel en de heren en de priester en ik weet allemaal niet wat ze allemaal zei. Dus hele complete weg kwijt. En toen kwam er op 30 december, werd er opeens gebeld. Ja, dat was dus, er werd er gebeld, ja, ik weet niet, 30 december. Maar dat is 31 december. Ik weet het ook niet meer. Ja, die vroeg naar haar, zit er een zekere mevrouw Nijholt bij u? Ik zei, ja, dat mogen we geen informatie over geven, dat is standaard, dat mogen we niet. Ja. En degene die belde, kun je daar wat over vertellen? Ja, zo lang geleden, niet heel kort, dat was een man. En welke toen waren de stem. Nederlandse man. Ja. Heb je nog een idee of dat een accent was? Of het een... ja, dat weet ik niet meer. Weet je ook niet meer. Oh, jammer. Ja. Dat weet ik echt niet meer. Nee. Weet je nog, moest je een boodschap doorgeven? Of? Nee, maar zover komt het niet. Want
Dat kun je nooit weten natuurlijk, boodschap doorgeven. Want je zegt gewoon van, je kapt dan meteen af. Dus zover komt het niet. Dan zeg ik van, dan mogen geen informatie over hotelgasten geven. Toen ben je wel naar Marja gegaan? Dan zeg ik van, god, heeft ook niemand vroeg gebeld. Nou, toen was het in Maaldhek van de Dam. Had ik dat geweten, had ik dat niet eens gezegd. Toen was wel angst in de ogen, een beetje, vond ik zo. Maar dat kan ook zijn door haar verwardheid. In die verwarde staat vertrekt Marja uit Gronau. De volgende ochtend wordt ze doodgevonden in Os. Dit blijft een mysterieus gegeven. Wie wist dat Marja in Gronau was? Wie belde haar en voor wie vluchtte ze naar Os? Deze wending doet denken aan het gedicht De tuinman en de dood van Piet van Eyck. In dat gedicht schrikt een tuinman als hij de dood tegenkomt in de tuin. Hij vlucht naar zijn meester. Heer, heer, 1 ogenblik. Ginds in de rooshof snoeide ik lood na lood. Toen keek ik achter mij. Daar stond de dood. Meester, uw paard. En laat mij spoorslags gaan. Voor de avond nog bereik ik Ispahan. De meester geeft hem een paard en de tuinman vlucht. Weg van de dood. De meester gaat de tuin in en vraagt de dood waarom hij de tuinman zo heeft laten schrikken. De dood antwoordt: Geen dreiging was het waarvoor uw tuinman vloot. Ik was verrast toen ik 's morgens hier nog stil aan het werk zag staan, die ik 's avonds halen moest in Ispahan. Ook Marja vlucht weg naar een plek waar de dood haar vindt. In Os. Hoe is ze daar precies om het leven gekomen? Dat onderzoekt Bureau Dupin verder in de volgende aflevering. Inmiddels zijn er veel mensen die met Bureau Dupin en de politie willen meedenken en meehelpen om te achterhalen wat er in die oudejaarsnacht met Marja is gebeurd. Volgens Roel van Bureau Dupin heeft dat waardevolle bijdrage opgeleverd. Bijvoorbeeld voor de vragen die aan de politie gesteld worden. Na de eerste aflevering van de nieuwjaarsmoord hebben meer dan 1400 mensen zich aangemeld via de website van Bureau Dupin. En meer dan 300 daarvan zijn inmiddels daadwerkelijk bezig om informatie te verzamelen die tot scenario's leiden. Alle kennis die daaruit voorkomt vertaalt zich dan naar vragen die we aan de politie kunnen stellen. De vraag die we nu gesteld hebben aan de politie is: in hoeverre kunnen jullie inzicht geven in de situatie zoals die op plaats delict is aangetroffen? Met als doel het terugbrengen van het aantal mogelijke scenario's van het overlijden van Marja Nijholt. In deze aflevering van de Nieuwjaarsmoord hebben we een beeld geschetst van Marja Nijholt. Een lieve en creatieve vrouw die periodes van diepe psychische instabiliteit kende. Maar wat veroorzaakte haar verwardheid? Zag ze een vijand die er niet was? Of was die er wel degelijk? Aan vrienden en bekenden vertelde ze bang te zijn vermoord te worden. Mensen in Os spreken over een vrouw die vluchtte alsof de dood haar op de hielen zat. Verward of niet, Marja zag iets aankomen dat niemand anders zag. En zo kon het gebeuren dat Marja Nijholt op 1 januari 2013 recht in de armen van de dood liep. We zijn bij het einde van deze aflevering, wat nog lang niet het einde is van ons onderzoek. In de volgende aflevering horen we... Uiteindelijk die weldoener. Ja. Ik denk dat die het dichtst bij haar heeft gestaan. En misschien nog wel dichter dan ik. Maar het ene moment is het een heel aardige man. En het andere moment is het de duivel. Ja, ik werd gewoon beschouwd, dacht ik, als verdachte dat ik het gedaan had. De zoektocht naar de verlossing, die werd alleen maar intenser. Ze kwam daardoor met andere groepen in aanraking die ik toch wat gevaarlijker vond. Wil je meer weten of meedenken? Of heb je tips? Ga dan naar bureaudupin.org. Wil je horen hoe we op het bureau de achtergronden van het onderzoek bespreken? Luister dan naar de podcastserie Op het Bureau. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende podcast.